Wij zijn Xplane. Wij zijn fabrikant van beleidingsproducten. Wij trachten al 27 jaar innovatieve beleidingsproducten naar de markt te brengen. En zo ook nu met de robot, met Tiny Mobile Robots, trachten wij eigenlijk een oplossing te brengen die vooruitgang boekt voor onze klanten en die hen vooruit helpt. Die robot die kan volledig autonoom de beleidingen gaan aanbrengen en die gaat op die manier heel het werk wegnemen. Die gaat ook veel preciezer de beleidingen kunnen aanbrengen op sportvelden. En die gaat een zeer grote hulp zijn bij het, vooral het uitmeten van velden aan het begin van het seizoen. Er zijn twee modellen beschikbaar. We hebben een pro-oplossing en we hebben een sportoplossing. Het grootste verschil is eigenlijk, zit voornamelijk in de software. De pro beschikt bijna over alle sporten die men op gras kan gaan beleiden of outdoor kan gaan beleiden. De sport trachten we te beperken naar één of twee sporten dat erin zitten. En dat is eigenlijk het grote verschil tussen de beiden en ook het model een beetje. Onze uitdaging is dat we normaal zijn met twee mensen 4 à 5 uur bezig met de beleiding erop te zetten. En dan moeten ze goed opletten dat ze het lijntje aan de goede kant zetten, want anders heb je scheve lijnen. En nu met de robot staat het met 20 minuten, kan één persoon, het hele veld staat erop dan. Dus het biedt ons tijdwinst en in plaats van twee personen ben je nou maar, kan één mannetje, in principe één persoon kan het nu af om de beleiding er helemaal op te zetten. Dus dat is voor ons voordeel met de robot te werken. Ik denk dat het onze uitdaging is om de robottechnologie dichter en verder naar de markt te kunnen gaan brengen en daar ook nog verder te kunnen gaan en ontwikkelen. We hebben nu misschien wel de weg ingeslagen van robottechnologie, maar ik denk dat we daar nog steeds, dat daar nog altijd een evolutie te maken is naar gesloten stadions enzovoort.